Hallo mensen, welkom bij Jarno, ik ben Gaster Jarno en welkom bij FIFA 15 landen. Dit is de derde aflevering denk ik. Ik ga het niet zoeken, want ik heb er niet veel zin eigenlijk. Zoals je kunt zien is het land dat ik nu heb gekozen Nigeria. Als ik het juist uitspel, spreek Nigeria, sowieso. Ja, ik heb team voorstellen. Hè. Dus in doel hebben we Nyama. Onze twee verdedigers, wel eigenlijk drie, maar daar ga ik later over vertellen. Onze twee verdedigers zijn Ambrose en Obuabona. Linksachter is Taiwo. Rechtsachter is er gewoon niet op FIFA, een Nigeriaanse rechtsachter. Dus ik heb centraalverdediger Shitu, gewoon dat, ja, kijk naar zijn naam, Shitu, en kijk naar zijn snelheid. Je kunt zien dat hij sukt. Dan centraal verdedigend midden zijn Onazi en Mikel. Dan de twee centraal aanvallend verdedigend midden, wat moet ik nou allemaal in? De twee aanvallende middens zijn Idee Man of the Match en Uche. En dan de twee inform spitsen, Emenike en Martins. Kijk naar die pace. Dat is ja, niet om te stoppen. Ik heb gewoon een standaard José Mourinho als manager, omdat ik geen Nigeriaans manager vond. En ja, ik heb gewoon de bank gevuld met die hier. Die ga ik niet gebruiken, maar ja, ze staan wel op een bank. Dus ja, ik heb ook een pet aan. Gewoon omdat ik net uit de douche kom en mijn haar ligt nog een beetje kut. Ja, snap je. Petjes. Oké, nieuw team Italia. Oh, ja. Die Natalie spits, ja. Perisic of zoiets, linksmidden. Vaarman, Doelman, of niet. Duitser, Schalke. Oké, even kijken. Nee, ik heb nog nooit met Emenike of Martens gespeeld. Dus we gaan zien hoe dat gaat uitbrengen. Ja, oké, zo dus. Ja, oké, Martens, dat klinkt goed, dat klinkt goed, dat klinkt goed. Ja, dat klinkt goed. Het is 2-0. Dat klonk goed. Zijn keeper heeft de bal al veel tijd aangeraakt, maar ik schiet wel. Voorzet. Oh, dacht even dat erin zitten. Nee. Oh! Oh, dat was nice, dat was nice. Man of the match, eerste keer dat ik hem gebruik zelf. Allee, gewoon speler of man of the match. En ja, hij heeft me wel geholpen, vind ik. Ja. Ongemakkelijk. Wow, hoe heeft hij daar geraakt? Ja, dat zit erin hè. Oh shit, als ik nu nog ga verliezen ga ik echt wenen. Hij heeft gewoon gelijk gemaakt. Van die mijn keeper. Ik ga wel mijn maag binnen lopen. Oké, was een tekstje. Had het nog waarschijnlijk misgaan? Nee. Kanaal mij. Ja, nee, het is te laat. Shitu. Hupskate, bitch. Gewonnen, bitch. Gewonnen.
Ik ben niet echt onder de indruk. 5-4 tegen een team met hoeveel camps had hij? 35 of 45? Ja, mijn keeper sukt gewoon dus. En mensen, ik ben aan het kijken. Ik zie je later. Yo!